De binnenstad van Snits erget gezellig. Zeker nou, maar het mooie waar. De terrasjes zitten vol en de meesten genieten van het Sintje. Elke keer maakt er het beste van. Het is natuurlijk geen Sneekweek zoals we gekend hebben. Want dat missen we wel. Dat moet ik echt eerlijk zeggen. Maar hoe het de afgelopen week gegaan is, gezellig druk in de stad, helemaal prima. Het is wel heel gezellig, er zijn heel veel mensen. We hebben een hele grote drukte wat dat betreft. Op zich is het op sommige momenten eigenlijk net zo druk als met de Sneekweek. Maar het gevoel, als je eventjes soms even nadenkt, het schiet je even te binnen van goh, het had nu Sneekweek geweest. Maar helaas, het is er niet. Organisatorisch was het allemaal goed in orde. Ze hebben de bezoekersstroom goed in de hand kunnen houden. En ik denk dat we dat gaat van een geslaagde Sneekweek kermis kunnen spreken. Alleen de omzetten die vielen wel ietsjes tegen. Maar hoe optimistisch en fleurig Elsen in de omstandigheden ik accepteer het, troch de coronacrisis en het net trokje van de Snitswieken, is het genot maar een bittere bijsmaak. Normaal met de Sneekweek heb je meer staan. Je hebt een buitenbar staan. Een groot deel van de omzet die komt gewoon van de buitenbarren vandaan. Dat geldt voor iedereen. Eigenlijk betalen we ook alles via de buitenbarren. Daar verdienen we het aan en daardoor kunnen we ook de Sneekweek betalen. Ja, dat stuk dat missen we gewoon heel erg. Dit jaar zullen de meeste ondernemers wel trok komen, maar de twijfel zoekt de toekomst binnen grut. Als dit nog een keer overkomt, dan weet ik niet of ik dat nog... Ik denk dat het dan... ik zal voorlopig nog niet stoppen, maar... Ik denk dan wel een beetje gaan nadenken van, goh, hoe gaat mijn toekomst eruit zien? Wat gaan we doen? En misschien gaan we dan wel wat eerder stoppen dan ooit gepland. Er zijn natuurlijk wel heel veel onzekerheden op dit moment. En het baart me wel grote zorgen wat het volgend jaar gaat doen. Want als de situatie blijft zoals het nu is, dan wordt het een hele zware dobber. Ja, 2 jaar op rij op deze manier. Dan gaat niemand overleven in onze branche. Helemaal niemand. Bij Sneek hoort de Sneekweek. Hij moet volgend jaar gewoon weer terugkomen. Dus ik hoop dat we de maatregelen rondom corona allemaal hebben kunnen oplossen. En dat we weer een Sneekweek krijgen zoals vanouds.